Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Een charmante jonge dame die links naast mij zit. En stel je eens even kort voor. Ja, ik ben Dielke. Ik woon in Simpelveld sinds een jaar of 14 met heel veel plezier. Simpelveld is een leuke gemeente, absoluut. Ja, ik woon er heel graag. Ja. Even korte inleiding. Waarvoor ben je hier? En waar gaan we het dadelijk allemaal over hebben? Ja, nou, super fijn dat ik bij je mag komen om het volgende. Ik heb een boek geschreven, dat heet Liefde ademt verder, ook in de stilte van gemis. En deze bundel heb ik geschreven omdat ik in korte tijd mijn moeder en mijn man verloor in 9 maanden tijd. Ja. Jouw jeugd. Vertel, hoe ging jouw jeugd en wat gebeurde er daarna allemaal? Studie, noem maar op, laat maar komen. Ja, nou ja, ik ben in een gezin van 4 kinderen geboren. En de dood stond eigenlijk bij ons altijd centraal vanwege het beroep van mijn ouders. Toen ik op een gegeven moment een jaar... Wacht even, beroep van je ouders. Vertel, wat was het beroep van je ouders? Nou ja, die zaten in het begrafeniswezen. Dus daar was, er was altijd wel een rouw- of een trouwdienst. Mm-hmm. En dus weet je ging mee naar de kerk. Je zag mensen overlijden. Je zag kisten in de kerk staan. Het was zo gewoon eigenlijk. Mm-hmm. Terwijl ik het heel eng vond eigenlijk. Ja. Maar je wordt daar, je groeit daarin. En dus de dood was eigenlijk iets wat heel dichtbij was altijd. En ik verloor in die tijd ook een beste vriendin en een best vriendje op die leeftijd. Dus op een of andere manier liep de dood altijd met mij mee. Ergens achter me aan. Ik ging gewoon naar school daarna. En op mijn 6e jaar werd ik gebeten door een teek. En dat heeft nogal wat consequenties gehad. Want ik werd er ziek van. En het werd nog niet erkend als tekenbeet. De ziekte van Lyme hebben we het over. Hè? Ja, ik heb daar ook eens iets over gehoord van iemand die dat mee heeft gemaakt en die daar jarenlang last van heeft gehad. Vertel verder. Ja, nou ja, inderdaad. Het hield bij mij in ieder geval in dat in mijn schooltijd dat het steeds moeilijker werd om te fietsen, om te lopen. Maar goed, er werd niks gevonden. Dus op mijn 28e was ik zo ziek. Die lijm had zo bezit genomen van mijn lichaam. En ondertussen had ik wel een opleiding gedaan tot rouw- en verliestherapeut. Hoeveel jaar liep je daar toen al mee dan? Nou ja, van mijn 6e tot mijn 28e. En ik ben altijd zo ontzettend ziek geweest. Van je 6e? Ja, absoluut. Want ik weet nog heel goed dat die tekenbeet, dat ik zei, er zat er een in mijn bil, serieus. Mm. En heel duidelijk een teken, maar er was toen gewoon nog geen bekendheid over wat een tekenbeet precies was. Mm-hmm. En later werd dus bekend, dat was echt op mijn 28e, toen kon ik niet meer lopen. Toen kon ik zelfs mijn glas niet meer optillen. Dus dat had helemaal bezit genomen van mijn lichaam. Mm-hmm. En toen had ik ook zoiets, ik voelde ook gewoon, mijn tijd is gekomen. Ik ga dood. Jezus, Mina. Ja, en toen was er een verpleegkundige en die zei, weet je wel hoe ziek je bent? En ik had zoiets van, goddank, bijna. Die zei, ik ken een hele goede arts, ga daarheen. En ik ben gegaan en die arts zei, ik ga jou helemaal kijken wat er aan de hand is. En die zei, het is de ziekte van Lyme die totaal bezit heeft genomen van jouw zenuwstelsel. En toen had hij nog 1 medicijn. En hij zei, we kunnen kijken of het dit wordt. En anders kan ook ik niks meer voor je doen. Mm-hmm. En nou ja, ik zit hier, dus het medicijn sloeg aan. Gelukkig wel, ja. Ja. Vertel wat uiteindelijk de aanleiding werd waardoor je eigenlijk aan het schrijven bent gekomen. Ja. Nou, in de tijd dus dat ik ziek was, kon ik nog wel mijn pen vasthouden. En ik ben altijd in mijn hoofd aan het schrijven, altijd op bierviltjes aan het schrijven, toen al. En daar gebeuren de meeste goede liedjes trouwens, die worden daar geschreven. Dat, by the way. Dat bedoel ik. En zo gebeurde dat dus ook bij mij. En van dat schrijven, dat werd iets wat ik niet kon tegenhouden. Dat was iets wat zo... Kijk, mijn buitenwereld werd steeds kleiner, omdat ik zo ziek was. Maar mijn binnenwereld werd daardoor steeds groter. Dus ik ben sowieso al filosoferend van mezelf. Dus dat ben ik allemaal gaan opschrijven. Dat hele proces van ziek zijn, maar vooral ook het herstel. Mm-hmm. En nou ja, goed, uiteindelijk zijn dat natuurlijk
begindingen. En dat verscheur je uiteindelijk wel. Maar ik merkte steeds meer dat ik mensen kon raken met mijn schrijven. En, hoe merkte je dat? Nou ja, doordat ik het voorlas aan mensen. Okay. Bijvoorbeeld als zij aan een sterfbed bijvoorbeeld. Mensen die ziek waren, probeerde ik in ieder geval door mijn woorden troost te geven. En niet alleen maar verdrietige gedichten. Ook gewoon het leven, wat het inhoudt. Wat houdt het in om mens te zijn? Dus echt die kant op. En dat raakte mensen. En zo af en toe werd ik gevraagd, bijvoorbeeld in een kerk. Waar dan ook. Kerkgemeenschappen die ik helemaal niet kende. En ik heb op zich niet zo heel veel met kerken. Maar ik werd er wel gevraagd. En daar gaf ik gehoor aan. En zo ging dat steeds meer en verder. Totdat ik op een gegeven moment op Facebook ben gaan schrijven. En dat was eigenlijk toen ik mijn man leerde kennen. Kwam ik op Facebook terecht en ben ik het gaan publiceren. En nou ja, dat sloeg heel goed aan. En mensen waren er blij mee. En dat ben ik eigenlijk steeds meer gaan ontwikkelen. Ja. Ontwikkelen. Yep. Ja, goed, het is een gave die iemand heeft of niet. Hè? Want, ik bedoel, is ook zo. Ja. Nou, vervolgens gebeuren daar dus twee heftige dingen in je leven. Hè? En ja, laten we maar meteen straight to the point gaan. Vertel. Ja. Nou, 3 jaar geleden werd mijn moeder op de laatste tijd van de corona, kreeg ze corona. En toen bleek dus dat ze in het ziekenhuis ontdekte dat ze op verschillende plekken in haar lijf kanker had. Dat was eigenlijk het begin van het einde van haar. Maar in die tijd werd mijn man, Wiel Weijers, die werd achteraf gezien ook ziek. Dat zag je door verschillende dingen waar ik liever niet op inga nu, zag je gewoon dat hij ziek aan het worden was. Maar mijn moeder stierf dus kort daarna. En 9 maanden daarna kreeg Wiel in die tussentijd duidelijk acute leukemie. En daar was geen kruid tegen gewassen. Sterker nog, hij had de ergste vorm die je kunt krijgen. Dus je moet je voorstellen, op het moment dat mijn moeder stierf, was Wiel eigenlijk ook al ziek, zonder dat hij het wist. En jij zit vol in de rouwverwerking van je moeder. Juist. En dan krijg je dat even snel erachteraan. En je zag het nog aankomen ook, zeg je. Ja, ik zag het aankomen. Maar dat heb ik mijn hele leven al, dat ik dat soort dingen zie. Ik zie ziektes bij mensen, ook wat ze hebben. Maar ik zie ook wanneer mensen doodgaan. Dat is voor mij een heel normaal gegeven. Ik kijk eigenlijk door de mensen heen. Er is voor mij, ik zie, maar toch, laat ik zo zeggen, ik zie gewoon wat er allemaal binnen in mensen speelt, wat er leeft, waar de afstemming zit. En ik zag dus ook op een gegeven moment beelden van dat ik alleen in huis woonde. En dat ik dacht van, wat raar. Want we waren gewoon een eenheid. En dat bleef zich aandienen. En als ik naar Wiel keek, zag ik dus dat zijn stoflichaam, dit is ons stoflichaam, dat het verdween. En toen dacht ik... Je hebt het ook daar straks even gehad over het verven. Hè? Er was iets met verven. Yep. Ik zag dus dat ik mijn muren in mijn huis groen aan het verven was. En Wiel hield absoluut niet van groen. Wiel was, voor hem was het ziekenhuisachtig. Hè? En dan doe je dat niet. Maar ik zag dus dat ik de muur aan het schilderen was. En ik zag dat ik alleen in huis aan het leven was. En als ik Wiel aankeek, dat is gewoon wat je niet kunt uitleggen, zag ik dat zijn stoflichaam uit elkaar viel. Maar dat wil je niet waar hebben. Want je kunt heel veel zien bij heel veel mensen. Maar ik heb ook een ethische verantwoordelijkheid. Ik kon wel zeggen, Wiel, ga naar de dokter toe. Want ik hoopte echt dat ik het mis had. Nou, uiteindelijk is Wiel naar de dokter gegaan. En eigenlijk binnen dezelfde dag, toen hij eenmaal naar het ziekenhuis ging, hoorde hij dat hij dood zou gaan. Dus ik heb het voorzien. En ik vind dat, kijk, van iedereen is dat oké. Met mijn moeder had ik het ook aanzien komen. Ik heb ze ook bij elkaar geroepen van, luister eens, dit en dat is wat ik zie. Mijn moeder vond dat, die kende dat van mij. Die was ook niet bang voor de dood. Maar ik verloor ze wel allebei in 9 maanden tijd. En terwijl ik op de natuurbegraafplaats Eigelshof stond, was de heuveltje met zand van mijn moeder, die lag nog hoog. Ja. En 30 centimeter daarnaast, die hadden we al gekocht, die graven, werd het graf van mijn man gedolven. En ja. Dieuke, pak eens even een stuk uit het boek, zodat de mensen een beetje een idee krijgen wat men zo al in het boek kan vinden. Ja.
Wanneer is het boek uitgekomen trouwens? April. Dus vorige maand, officieel. Ja. Dus ja. Nou, ik vind het zelf een heel mooi gedicht. Het is een gedicht dat heet Vleugels op de top. En dat heb ik geschreven aan het sterfbed van Wiel in zijn laatste weekend, voordat hij overging, zeg maar. Nou. Samen beklimmen we de hoogste berg naar het eeuwig leven, waar onze aardse levens zich gaan splitsen. Op de top zul jij je vleugels uitslaan en ik zal je uitzwaaien en terugkeren naar waar ik op dat moment dan liever niet meer ben. Onze harten blijven elkaar ontmoeten in de ademhaling van het grote onbekende, want jij en ik zijn samen één. Helder en duidelijk, maar had je dat van tevoren geschreven, neem ik aan, hè? Of heb je dat... Nee, je hebt het ter plekke daar geschreven. Ik heb het, ja, toch wel, op het bierveeltje. Op het bekende bierveeltje. Ik zat aan Wiels sterfbed. Het was sereen, er was een klein lampje wat brandde in de kamer. En Wiel keek in de verte. En ik kon meekijken, omdat ik dat vermogen heb. En ik zag waar hij naar keek. En hij zei, als dat is waar ik naartoe ga, dan is het goed. En toen heb ik, omdat de nachten lang zijn als je aan een sterfbed zit, Absoluut, ja. Heb ik dit ter plekke zitten schrijven. Omdat ik het ook zo voelde, dat hij naar de top ging, naar die berg die hij omhoog aan het gaan was. En ik kon niks anders doen dan meereizen met hem. Nu gaan we iets verder, hè? Want dat boek, hè, duidelijk, hè, ook een hele goede titel. Maar inmiddels is het zo dat jij meer doet als alleen maar boeken schrijven, want je helpt ook andere mensen met het verwerken van het rouwproces. Hè? Dat klopt. Vertel, hoe doe je dat? Nou, ik ben sowieso vorig jaar in Simpelveld werd ik gevraagd om een rouwgroep te gaan begeleiden. En nou ja, dat heb ik gedaan. Eerst door een lezing te geven. Nou, dat werd goed bezocht. Mensen die verlangen ernaar om te weten, hoe ga ik om met de dood? Hoe ga ik om met het naderende einde? Wat is er voor nodig om op een goede manier afscheid te nemen? Ook, ik wil de dood uit de schaduw halen. Dus dat is mijn insteek. Maar je gaat me even iets te snel. Ja. Je zegt, ik werd gevraagd om een rouwgroep te begeleiden. Ja. Hoe, laten we nou zeggen, iemand die kort iemand verloren heeft. En die denkt van, een rouwgroep. Hoe ontstaat een rouwgroep? Ja, nou dat is wel door van tevoren zeg maar een lezing te geven. Dan zien mensen wie ik ben. Zo werkt dat natuurlijk wel. Het is natuurlijk degene die dat begeleidt, daar moet je wel een bepaald klik mee hebben. En dat was er. En er kwam een groep, ontstond daar van 6 mensen die met mij samen dat proces wilden aangaan. Oké. Duidelijk, Ja. duidelijk, ja. Nee, maar ik vroeg me af, hoe ontstaat een rouwgroep? Maar vertel verder. Ja, zeker. En ik ben eerst bij iedereen op huisbezoek gegaan, omdat ik het belangrijk vind. En dit ging echt een specifieke groep over mensen die hun partner zijn verloren. Je kunt ook groepen doen die bijvoorbeeld hun kind zijn verloren. Dat is een heel andere rouwbeweging. Hè? Wellicht nog, ik mag het niet zeggen, maar misschien nog wel heftiger ook, hè? Wie weet. Ik denk dat dat diepgaander is. Ja. Absoluut. Dus mijn insteek was in eerste instantie die de partner zijn verloren. En het is gewoon een fantastisch iets geweest. Ik had 6 bijeenkomsten gemaakt, zeg maar. En waar mensen heel diep die materie ingingen. Onder begeleiding van mij in dit geval. En dan ga je dus met de mensen, en juist dat groepsgebeuren, die dynamiek van elkaar herkennen, met elkaar in gesprek gaan, elkaar herkennen. Maar het ook aan elkaar op kunnen trekken. Precies. Die steun die ze dan aan elkaar krijgen. Ja. En wat ik terug heb gehoord is dat de mensen die daaraan deel hebben genomen, in ieder geval hun leven weer een stukje hebben kunnen oppakken. Ik wil hier meteen even op inspringen en wel het volgende. Als jij iemand kent in jouw omgeving die iemand verloren is, naast de vader, moeder, partner, noem maar op. Doe 1 ding niet, en dat doen de meeste mensen.
dat soort mensen mijden. Ja. Want dan vallen ze nog in een veel dieper gat dan waar ze al in zitten. Hè? Als je dat Want weet. er wordt gewoon om mensen heen gelopen op het moment... omdat mensen niet weten wat ze zo iemand moeten zeggen. Ja. Maar dat is dus hartstikke fout, hè? Ja, er is vaak een onwetendheid, hè, over hoe ga je met rouwenden om. Men voelt zich vaak ongemakkelijk. Precies dat, ja. Weet niet wat ze moeten vragen. En mijden die mensen vaak. En bovendien, wat je ook merkt, voor degene die daaromheen staan, dus meer de buitencirkel, voor hun is het vaak, na een paar weken moet het wel weer goed zijn. Ja. Het leven gaat natuurlijk ook snel. Hè? Ik bedoel, dat is zo. Het gaat door, dat maar is zeker. degenen die rouwen komen dan juist in die processen, want dan gaan hun het gemis heel diep merken. Pak nog even een gedichtje of zo, of een verhaaltje uit het boek. Uit hoeveel pagina's bestaat het trouwens? Even kijken, 140. En waar is te krijgen voor de mensen die nu al interesse hebben om dat alles in voorbereiding op een goede rouwverwerking te lezen? Ja, nou ja, sowieso bij de bekende kanalen als bol.com en mijn uitgever Boekscout. Waar moeten ze dan op zoeken? Liefde ademt verder, ook in de stilte van gemis. Door Dielke Weijers-Heimink. Ja. En ook de plaatselijke boekhandel ook? Kloosterboekhandel Wittem. En ook bij mij thuis is het te verkrijgen. Maar dan krijg je nog een krabbeltje erbij. Oh, Wittem. En je hebt nog een primeur, hè? Sinds gisteren is de website in de lucht. Ja, hè? ja. Pers van de pers. Noem hem even. Dielke.info. Dielke, gewoon met I-E-W, hè? UW. Dus DIEUWKE.info. Dielke.info. Nou, een makkelijkere website kan je niet vinden. En op Facebook natuurlijk. Kan je daar het boek ook rechtstreeks bestellen, eventueel? Ja, je kunt het aanklikken op mijn website en dan word je vanzelf doorverwezen, zeg maar. Ja. Oké. Goed, dat even ter info. Haal nog even een klein stukje uit het boek. Want daar lag de oorsprong van dit verhaaltje. Ja, zeker. Nou, ik zou het fijn vinden als ik wat over de natuurbegraafplaats Eigelshof een gedicht mag doen. Eigelshoven, daar gaan we weer. Het heet natuurbegraafplaats Eigelshof, hè? Ja, in Eigelshoven. Ja. Excuus, ja. Aan de Rimburgerweg. Ja. Oké. Een bijzondere plek. Een cyclus die altijd doorgaat. Waar verbondenheid voelbaar is. En de dood slechts een pauze lijkt. Met de belofte van een nieuw begin. Leven en dood omarmen elkaar hier in een harmonieus akkoord van natuurlijke klanken. Een cadeau van onvoorwaardelijke liefde van moeder aarde. Voelbaar als een eindeloze omhelzing vanuit de hemel. In dit levende schilderij vinden we troost in de schoonheid van vergankelijkheid. En blijft het leven voelbaar aanwezig, zelfs voorbij wat zichtbaar is. Je hebt trouwens dit gedicht ook voorgedragen in Eigelshoven, zei je in het voorgesprek waar we even kort gehad hebben. Ja, zeker. Ja, ik heb het eerste jaar, want ik mag zo af en toe daar ook een gedicht voordragen. En in het eerste jaar, dus toen mijn moeder overleed, er wordt ieder jaar rond november, weet je, Allerheiligen, ja. Wordt daar een bijeenkomst gehouden voor de mensen die dat jaar iemand begraven hebben daar. Of bijgezet hebben, hè, ook met urnen. En dan is daar een tegeltje, hè, of iets dergelijks. Ja, precies. Ja. En dat is een fantastische avond. En er wordt dan ook een gedicht voorgelezen. En de eerste, dat mijn moeder dus eerst ging, heb ik daar die avond dit mogen voorlezen. En dat is heel indrukwekkend, zo'n avond. En dit heeft me altijd ook blijven staan, dit gedicht, zeg maar. Ja. Goed, vertel Dielke, wat zou jij aan advies willen geven voor mensen die iemand in de nabijheid hebben die een geliefde verloren heeft, op welke manier dan ook? Ja, nou, ik heb 2 belangrijke dingen. Ik zal eerst je eerste vraag beantwoorden. Wees aanwezig bij de mensen. Je hoeft niet te gaan denken, wat moet ik zeggen? Jouw aanwezigheid, zelfs in stilte, kan al voldoende zijn. Is al genoeg, ja. Ga niet adviseren. Daar zit vaak iemand totaal niet op te wachten. Wat men wil is nabijheid. Een hand.
Een kopje koffie wat je geeft. Het hoeft niet groot te zijn. Mensen hoeven zich in feite niet zo ongemakkelijk te voelen. Mensen die rouwen hebben het nodig dat iemand gewoon bij ze aanwezig is. Dat ze voelen, ik draag het niet alleen. Want mensen die het alleen moeten dragen, die hebben een hele zware klus. Dus dat vind ik heel belangrijk. En de tweede is wat ik heel belangrijk vind. Ga van tevoren, als je gezond bent, zolang dat het kan natuurlijk. Hè? Ik bedoel, de dood kan ook zo op de stoep staan. Maar praten met elkaar over van tevoren. Ga met elkaar in gesprek van, hey, hoe wil jij, als je ooit gaat, als je op je sterfbed ligt, hoe wil je het dan gehad hebben? Want op het moment dat je dat pas gaat doen, als de dood voor de deur staat, dan ga je soms beslissingen nemen vanuit dat je denkt dat de ander dat graag wil. En wat dan gebeurt is dat je vaak ziet dat mensen daarna bij zichzelf te raden gaan, heb ik het goed gedaan? Dus communiceer van tevoren. En dat hoeft niet zwaar te zijn. Dat kan bij een kop koffie. En dan ga je het leven weer verder aan. Maar dat stuk, dat vind ik zo belangrijk. Want dat maakt ook dat je de rouw vanuit toch een betere bedding kan maken. Ook degene die gaat sterven. Dit laat mij denken aan mijn moeder, die ver in de 90 was. En toen ik dat bij haar aankaartte, dat ze tegen mij zei van, ach jong, deug normaal, ik ben er net aan de beurt. Ik zeg, mam, daar gaat het niet om. We moeten afspreken wat je wil tegen die tijd. En ik zeg, nou, vertel me maar eens wat je aan muziek gedraaid moet hebben. En dat heeft ze toen verteld. En het is prima gegaan. En dan heb je een goed gevoel. Ook als je jonger bent, doe dat gewoon. Want van vandaag op morgen kan het zo zijn dat je partner weg is. Hè, of je geliefde. Door wat dan ook. Bespreek de dingen. Ik heb die ook al besproken. Ja? Mijn vrouw en ik weten precies wat wij willen. En geeft dat rust? Dat moet je gewoon weten van elkaar. Juist. Dat moet je gewoon weten van elkaar. Juist. Dielke laat komen. Want we hebben niet meer zo lang. Onderweg in haar hoofd. Verdwaald in haar eigen gedachten zocht zij het pad naar haar hart. Onvindbaar, dacht zij. En haar hoofd beaamde dit. Jarenlang bleef haar hoofd haar vertellen dat de weg naar haar hart onbereikbaar was geworden. En zij was het gaan geloven. Tot op een dag de stilte haar vond tussen twee gedachten in. Heel even, precies daar, voelde zij haar hart weer kloppen. Waarom zouden ze het boek moeten kopen? Ja, nou, ik heb het boek geschreven als ondersteuning van een proces wat met rouw te maken heeft. Het eerste deel bestaat echt uit rouw, wat je allemaal meemaakt, ook aan het sterfbed. En die processen die je van binnen maakt, die heb ik heel compact gemaakt. Het tweede deel gaat over het leven. Dus herkenning, troost, bemoediging. Oké. Nou, succes met alles wat jij in de toekomst nog gaat doen. Bedankt voor de komst naar de studio. En met de gebruikelijke woorden, adiewa. Adiewa.